Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Vanochtend op Curaçao meerde het cruiseschip Celebrity Millennium aan. En dat is meer dan een jaar geleden sinds er een cruiseschip op Curaçao is aangemeerd, waarin ook passagiers zaten. Het is het begin van een nieuwe fase in ons toerisme dat weer aan het opleven is. In ieder geval zorgt het voor meer werk voor taxichauffeurs en ook voor de winkeliers in de binnenstad. Wat dat betreft goed nieuws vanochtend. Het gaat nog niet met de gewenste snelheid, maar het aantal toeristen neemt weer toe op Curaçao. Dat zei de directeur van het Curaçaose toerismebureau Paul Pennekoek gisteren tijdens een persconferentie. Hij wees daarbij naar twee belangrijke data. De eerste op 15 mei van dit jaar, de dag dat Nederland de code oranje veranderde in code geel. Dat zorgde voor meer Nederlandse toeristen. En afgelopen dinsdag heeft Amerika Curaçao van niveau 4 naar niveau 2 geplaatst. En dat betekent ook dat Amerikanen weer veel makkelijker, dus zonder restricties, naar Curaçao kunnen komen. Agua y corriente é essencial para nos vida diario. E pensei em Aqualectra, ta honra de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na mio Curaçao. Formateur Chester Peterson heeft gisteren zijn eindverslag ingeleverd bij de gouverneur. Vandaag praat gouverneur Lucille George Wout met de leiders van de twee nieuwe regeringspartijen MFK en PNP. Dat zijn Gilmar Pik-Pisas en Roedmilda Larmanie Cecilia. Daarna is het nog de vraag wanneer het kabinet beëdigd wordt. De Extra zegt zeker te weten dat dat niet later dan 14 juni zal plaatsvinden. En dat betekent ofwel eind deze week of begin volgende week. Staatssecretaris Knop schrijft in een brief aan de Commissie Koninkrijksrelaties dat Curaçao zich niet aan alle voorwaarden heeft gehouden die Nederland heeft gesteld voor het verlenen van financiële steun. Dat betekent dat als Curaçao weer in aanmerking wil komen voor financiële steun, ze eerst aan een paar voorwaarden moeten voldoen. De belangrijkste is dat Curaçao wel heeft doorgevoerd dat ministers en parlementariërs 25% worden gekort op hun arbeidsvoorwaarden, maar dat die nieuwe wet niet door het parlement is goedgekeurd. En dat moet eerst gebeuren, aldus Knops. Welcome to Bocas Restaurant. Bocas is the place where you can find the best Argentinian steak, ribs, and seafood in Curaçao. Open daily for lunch and dinner with daily lunch and dinner specials. We offer a prime cut of Argentinian steak and fresh Caribbean lobster, cooked on a charcoal master grill, accompanied with an excellent glass of wine and delicious dessert. Don't miss a sunset dinner from our Seaview Terrace with the most beautiful and magical location. Functionarissen van het ministerie van Economische Ontwikkeling en van het ministerie van Volksgezondheid hebben gisteren een Chinees restaurant gesloten dat bekend staat onder de naam Chino Hala aan de Kaya Mioniceru. Dat is een zijstraat van de Kadushi-straat. Volgens de functionarissen was er in het restaurant en zeker in de keuken sprake van een zeer onhygiënische situatie en was er ook sprake van een bijna ondraaglijke stank. Daarop is het restaurant voorlopig gesloten.
Het Openbaar Ministerie heeft gisteren 16 jaar geëist tegen Xiomar Taito Winkelaar. Hij wordt ervan verdacht op 6 januari vorig jaar Tahir Everts te hebben doodgeschoten. Dat gebeurde in de Calle Neblina in Seri Papaya. Daarna wist Winkelaar lange tijd uit handen van justitie te blijven. Op 12 november vorig jaar werd hij gearresteerd. De rechter doet in deze zaak op 30 juni uitspraak. Lange tijd wist hij uit handen te blijven van justitie. Gisteren werd de overvaller met de camouflagepet veroordeeld. Het gaat om de 27-jarige C. Cepeda. Hij zou samen met zijn partner 31 gewapende overvallen hebben gepleegd. Op 29 september werd hij door een agent neergeschoten net na het plegen van een overval bij een restaurant aan de Caracasbayweg. Gisteren werd duidelijk dat Cepeda 15 jaar de gevangenis in moet. Zijn vrouw moet 7 jaar in de cel. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.